Geert, dit wordt de laatste sportcast van 2024. De Wally Cooper Show, Arjen. Ja, en het is echt weer. Ja. Want we zijn echt compleet. Ja. Ja. Is ankerkeer direct? Het ankerkeer is direct. Nee, Ja, ik heb van de moeder telefoon nog gecheckt. Ja. Ik denk het zelf toch net. Hij zit toch net weer oorbellen, hè? Nee. Maar hij zit aan tafel. U is anker van Omroep Friesland, Roelof de Vries. En naast hem natuurlijk ook de trouwe labrador Andor Faber. Ik zou zeggen, aan de slag. Aan tafel. We mooien de ballons op. Wat wie in de hichtepunten en wat wie in de jiptepunten. Van waar ging de hand om elkaar en waar stelde zwier teloor. Mijn naam is Arjen de Boer en dit is de sportcast van Omroep Friesland. En aan tafel daar zitten ze Geert van Tunen, Roelof de Vries, Us Enker en natuurlijk Andor Faber. De fabulous voor jongens, ze zitten lekker gewoon op tafel. Ja. Eindelijk weer. Eindelijk, want Lekker, ja, man. mooi dat ze best Roelof. Dank je. Ja, want 2 weken geleden heeft ze mij oorbellen, Ja. toen is het ziek. Ja, Is van het DIY hellen? Nou, mannengriep, dat weet je het, hè? Ja, precies. En daar Wetenschappelijk bewezen hè, dat dat slimmer is dan een vrouwengriep, hè? Mannengriep. Oh ja? Dus ja. Vriend Wieke, hier daar weer aan de telefoon. Wie is vergeten? toen Zit dus op Texel. Wie is vergeten dat we opnames zien van de podcast? Ja, dat ik nog net zo lang, hè, manje. Nee, dat- precies. dat- Maar goed, Hij het is altijd mooi. de neiging om dingen waarvan je denkt, nou, misschien hoeft dat net in de media, zeg maar. Omdat er altijd dan weer de boete komen, hè? Sommige mensen snap ik wel. Nee, maar van dat stoot net zo nauw neemt met de regels en bij bepaalde gewoontes dat we altijd op manje de podcast opnemen. dan wist ik het dat ordinair. mag je toch echt wel gewoon Ben je benemen. eigenlijk wel, hè? Maar het is mooi dat het dus naar je Ongelooflijk. enkel nou wel kikt om on te scoren in de sportcast. Geert trouwens had nog nooit West op Texel. Nee, dat jij ik, ja. Nee. Wat mist hij? Nou, net zoveel. Nee. Nee. Oké, nou ja. Ja, skiep. Heel soort skiën. Ja, nee, ik weet wel dat het skiep is en Tesselse skiep. En ik naast een Peroni bierke als speciaal bierke graag een Tessel skuumkop. Nou, zullen ik je vertellen, eerste lunchroom waar we komen, op den Burg. Ik ga zitten, nou, ik lekker even een lekkere lunch. Mag ik een Tessel skuumkoppen? Hebben we niet? Nee. Ja. Op Texel. Ja, Maar goed. Tessel. Jongens, Dowie is dus de oude 2 weekenden net. Nee. Zullen we het Nou, via net langer doen? wie wel fijn trouwens. Voor gewoon wie dat Bedankt. misschien wel het hichtepunt van het oude hier. Maar ik ben vooral benijd naar Jim hichtepunten, sportieve hichtepunten van 2024. Hebben we trouwens sportief zo'n een mooi hier achter de rug? Denk ik wel toch? Olympische Spelen hoorn. De betellen voetbalclubs waar genoeg gebeuren. Nou, ik denk dat we wel een mooie gewoon hebben. Oké. Nou, Prima. Maar Jervin en Cambuur, wat daar zitten we eigenlijk voor? Ja, maar we hebben de dieptepunten doorweg. Oh ja. ja, zo is het. Aanzien Jim, sportieve Sportcast en hebben, hè? negatieve hichtepunten. Maar net voordat we eerst even de Negatieve stellingen... hichtepunten. Negatieve Mooi. hichtepunten. Ja, tuurlijk. Maar net voordat we eerst de stellingen even terugklimmen, jongens. Roelof, de eerste is voor jou. De eerste seizoenshelte onder Robin van Persie is mij bot afval. Nee. Nee. Andor, ik word deerwurig van het feit dat mensen mij altijd joggen als een labrador. Oh nee. Nee. Oké, Geert. Het is wishful thinking van Henk de Jong en Arte Graaf om te denken dat Cambuur oer 2 hier in de eredivisie voetballt. 2 hier? Nee, dat zullen we wel kennen. Oké. Dus ja, hoe ik dat dan beantwoord, maar wat nee. Ja, Ah, nou, nee, doe maar. dus dan gewoon nee. We blijven even bij Geert. Remco Balk wordt dit seizoen clubtopscorer. Ja, daar ligt het wel op, hè? Oké. Het is zo moeilijk. Roelof, ik hoop dat Andries Noppert deze winter een nieuwe club vindt. Ja. Ja. Oké. En Andor, de les is voor jou. Mijn mooiste sportmoment van het oude hier, dat is een voetbalmoment. Poeh. Nee. Nee. Oeh, teasertje? Ik denk wist wel, ja, Geert die mij altijd allerhande sporten erbij nemen. Dan maak ik dat ik wel een keer, toch? Je net eens goed zien, Want ik hoor. bedoel, alle hichtepunten, Cambuur, laatste wedstrijd die door het stadion, wiek net bij. Eerste wedstrijd die naar je stadion, wiek net bij. Sportief show, Roelof zei het al, net een heel soort hichtepunten. Ja, dan kom je al gauw uit bij een oren sport. Oké, nou dat is even de teaser. Mooi. We gaan eerst naar Roelof. Want, nou goed, ja, die hichtepunt is natuurlijk, denk ik, dat is een eigen show krijgen. Ja, toch? Dat mag die hichtepunt Persoonlijke wezen. hichtepunt. Ja. Nee, dat nee. Nee? Nee, dat is Dat leuk. viel het al gewoon. Nee, maar dat is wel leuk om te doen. Wie het hichtepunt dan om Oranje Sneun een mooie show te maken vanuit de kantine van Dijnen, waarin we waarom zien haar op het Frieske sport hier mij topsporters uit Friesland. Wie dat in hichtepunt? Nou, misschien wel. Ja? Ja, dat is wel echt mooi. 3 uur lang, alle topspotters van Friesland die daar te landen kwamen. En hij is waarom te zien op YouTube. Voordat we verder gaan, maar zelfbevlekking. Spotify, Wel echt zit op om echt Friesland een Plus. leuke show. En ga ik leuk. Eerst Maar bij eventjes- Zwaan hebben ik, maar wij kennen Goerma ook hoor. Ja, hè. een Wij leuke filmen show, ook goed, jongens. hoor. Wat voorstel ervan, Geert? Dat was ik Sjoen. Nee, ik ken het Sjoerd. Ik heb ja, luisterd. ja. Ja, ik heb luisterd. Ik ben grosso modo tamelijk tevreden, moet ik Ja. zeggen. Maar de Als de kritiekpunten dat die is- komen aan ze Maar nog, ik toch? ja, evalueren we even. Ja, Arjen de dat Boer, ik denk je met Arjen de Boer en Sjoen had?
Nee, dat heb ik Andorra Ik verteld. ga echt zeggen, fuck you, Arjen de Boer. Ja, dat was hij al. Dat was hij al. Ja. En jongens, die sportieve hechtepunt. Ja. Dan ken ik waarom naar februari van dit hier. Want ik dacht eerst een beetje om Jereveen en PSV. Maar ik vind het hechtepunt, maar ik wijze dat je er zelf bij was staan. Ik wie net bij Jereveen en PSV. Trouwens, eerlijk zijn, dat wie wel echt een hele mooie wedstrijd. Dat snap ik. Misschien wel de mooiste wedstrijd van de laatste jaren. Maar Doma is ook een hechtepunt kiezen. Oh ja. Dus ook is er misschien als hechtepunt kiezen. Dat zou kunnen. Dan mag ik Maar nog is toch geen trouwens. Maar... Nee, het is... ik heb waarom naar februari. Jereveen Ajax. En op dat moment hing natuurlijk al een periode gewoon bij Jereveen dat het voetbal net heel leuk wie om naar te zien. Dat is natuurlijk de Aron Jen al een beetje het geval op en del. Het gaat elk zo'n beetje minder. Dus het publiek verlangen ik wel weer eens een keer naar een hechtepunt. En dat kwam er in die wedstrijd eigenlijk al hieruit. Jereveen komt maar 3-0 voor in Ajax. Tweede helft komt Ajax stadig gewoon beter in de wedstrijd. We trainen, we activiteit 3-2. En op een gegeven moment viel je omkom. Hij kan nog wel eens een keer vallen. En dan komt dat legendarische moment. Waarbij het stadion, echt iedereen in dat stadion op de banken stier. Is die bal nou over de line? Ja of nee? Komt nog één corner van Ajax. Komt hij bij de eerste pil. Wordt Ruud transfer van Beek. En dan zoek ik ze. Dit is een ideaal moment om aan te fluiten. 5 minuten en 5 seconden hebben we gewoon. Maar hij komt nog een keer het 16 meter gebied in. Richting de tweede pil moet hij kop en dan gaat hij erin. Dan gaat hij er net in. Dan gaat hij er vol in. Daar is een signaal. En er is doellijntechnologie nevens mij. Elsedina Makelita. Wordt de fluiten van een goal of net? Nee, wordt net fluiten van een goal. En nou joggen wij het op een goal. Oh! Is dit een goal? Ik weet het net. Hij is heel fier door de line heen. Maar tikt hij de line nog gewoon? Tikt hij de line nog gewoon? Die bal of net? En maakt hier maar eens een beslissing hoor. Dat is niet te doen. Dat is niet te doen. Ik ben al dik 2 minuten bezig met de beslissing of dit een goal is of net. Het is een ingooi. Het is een keer doelpunt van Ajax. Het bloot bij het Slijntema. Mooi moment. Ja, een mooi moment. Ja, Ja, heel mooi. En ik denk dat Sven van Beek het maar die eens is. Want die Roen daar juichend Dat is voor. weer mooi, jongen. Want dat speel nog even hervat. En toen binnen 4 seconden of zo werd die bal rostwat uit het 16 meter gebied. En toen iedereen vleeg een hoek op. En voelde hoeken heen. Het goal de meesten. Ja, dat wie wel echt wat sport mooi maakt. Ja, En zeker. een van de mooiste wedstrijden West of verslag van die en hast. Nee, dat bleef nog altijd met die. Oh, ja. Kijk, dat is mooi dat we in Dijnem. Dat we worden de Jereveen Cambuur met die treien. Maar Joost van Aken. Ja. Ja, Ja. dat Maar het komt misschien ook wel dat dit moment heel mooi is. Want ja, het is een bal uit de linie, ja of nee. Hè? Ja. Had je het gewoon heel iets mooitje. Ja. Maar van, dat komt misschien ook wel, want we zijn net echt bij Jereveen echt bedoorn. Nee, dat verwend. is waar, ja. Ik bedoel, we hebben, daar is de Almere City West. Ik naar NEC. Fortuna Sittard. Helemaal tergend kloten aan. Helemaal naar Sittard. En dan krijg je Wolfly. Wolfly, Dat hebben we wel. maar ik 3-0 op een kloten. En wat hebben we? NEC, Heracles. Hoe 2 weken was het ook denk ik naar Quick Boys. Ja, Just dat op. voor de beker. Nou, we moeten er toch vanuit gaan dat Jereveen daar antwoord dit is ook Nou, toch. Nou, ik vind Fortuna dat zit dat zeker- Hezuitskerkel, Almere City, Ja. Hezuitskerkel. Nee, Staan maar bovenaan in de tweede Maar divisie. als je die winnen, jongens, sta je gelijk in de kwartfinale. Dat klopt. Dat is weer. Ja, en alleen nog maar amateurploegen hoor. Maar goed, jongens, ik niet vond het een ongunstig mooi geloof moment. ik, nee. Ik liep terug naar mijn eigen moment. Leuk. Ja, leuk toch? Dacht ik zelf. We dacht ik zelf. blijven bij de voetballerij, want we weten het jongens bij Jereveen. Jereveen die het, als een wedstrijd begint, vooral bij de thuiswedstrijden is het natuurlijk altijd een soort van voorwedstrijd. Hè? Die lampen die gaan on en uit, opzwepende muziek van de broer van Michel Flap. Elke keer wordt een beetje oppompt. Een mooie nostalgische beelden. De Shenlitten van de goal van Levski Sofia. André Hansen. Valerie Popovic die baltje de touwen onrost. Zo'n heel mooi veske klassiek Ja, daaronder. precies. Ja. Werd toch Jereveen voor de allereerste keer de Champions League hellen. De week bij. Alsjeblieft. Ik heb super zin in die moment. Nou is het zo opbouwst. Nou ja, en dan, het is ieder en al nostalgie. Bij Cambuur is het altijd correct even wat oors. Daar is het wat rauwer. Hè. Ik heb me nog heel erg geheugen. De wedstrijd, hele finale bekertje in NEC. Heel nek en een vrouwje die daar op een spielerstunnel vuur onder spuwen binnen. Ja, dat vond ik dus echt hilarisch. En dat brengt mij dan bij mijn moment. En dat is het afskiën van het Oude Cambuurstadion. Want ik weet net waarom. Maar Jim wien er allebei net. Nee. Ik doe eigenlijk alleen maar verslag van de wedstrijd van Jereveen. Maar Jim wien er net. En ik heb de commentaar van die mooi oud-collega Sjouke Lausma. En ik vond dat echt een feest om te doen. Want Sjouke had natuurlijk jarenlang die commentator was van Cambuur nog voordat Sto daar verst op kwam te zitten. Schalke weer eerst verstop en toen ben ik wisselen van Jereveen naar Cambuur. Heb ik heel lang bij Schalke Cambuur in. Ja, Vooral de thuiswedstrijd die we toen was je 12 uit alleenig. Ja, hebben we door de jaren 70. nou, Jusjesletter, hè? Jusjesletter. Jusjesletter, ja. Maar laten we eerst even het fragmentje in. Heb ik aanst nog even wat anekdotes die Sjouke toen al even vertelde. Ja.
bloed, zweet en tranen. Ergernis, verdriet, zagrijnig thuiskomen. We komen er nooit weer, dan speelt ze waardeloos. Maar ja, een week later staat hij weer. Hè. Ik wens u heel veel plezier. Dit is de laatste officiële wedstrijd aan het Cambuurplein. Ja, dit is dan de opkomst van die spelers. En ja, de hele wedstrijd die er eigenlijk helemaal net uit. De chinstand wie Helmond Sport. Dat die trouwens ook weer in water. Daar stond de uitslag nog wist. Want ja, dat wie eigenlijk alleen maar bijzaak. Ja. Nou, dat is ook weer typisch Cambuur. In zo'n wedstrijd, alles massaal oppompen. Je gaat ervoor zitten, je ticket nou krijgen wat te zien. En het wie gewoon een overtal wat tredje in de water in de KKD. En net van Helmond Sport winnen koer. Nee, maar vooral de sfeer, jongens, en die ambiance. Minutenlang vuurwerk achter alle tribunes waai. Het wie in en al vuurwerk. En ja, ik zie het dus verslag van op radio. Mai Sjouke Lausma. En Sjouke die vertelde dus alleen maar anekdotes van... Ja, dan kwam er een Cambuur supporter toen hier in de jaren 90 weer een spits. Thomas Hauser. Dat is hem denk ik nog wel weer. Ja. Het wie een zeer houterige speler. Tamelijk. En ja, tamelijk houterig. En toen kwam er een supporter naar hem daar. En die zei, hij staat een plank op vreten, want hoe Stouw loopt, ziet er niet uit. Ja, dat soort anekdotes, wist je wel. Op een gegeven moment wie is op trainingskamp. En de hele selectie, of een groot gedeelte van de selectie, wie zie ik? Wie zie ik worden? Wie alle jaren darmproblemen. Ja, overigens het hier werd ze kampioen worden, hè? In het hier dat ze kampioen werden. Dus dat is mij Ulrich Kruden en dat soort man. Ja, precies. En toen hier Sjouke, toen wie er nog een radioprogramma tussen een beetje om 10 minuten vertolven, steeds bij etenstiert, lunchstiert. En Sjouke hier de afspraak maar de clubarts om te bellen van wat er nou correct onderhoorn wie, maar die spelers. En die vertelde dus van die darmproblemen. En Sjouke stelde de vraag, wil de meesten thuis al hier rond eten binnen, hoe ziet dat er dan uit? Hoe shot dat er dan uit? En die arts die zei, men neemt 1 citroen, daar knijpt men enorm hard in en dan komt er van alles uit. En dat is er op dit moment aan de hand met onze spelers. Ja, goed. En al die van dat soort anekdotes. Ja, ik vond het heel erg leuk. Ja, heel bijzonder. Want toen is Cambuur mocht een aantal weken rust nemen in die competitie. Om weer die spelers weer als vaardoeken, als helemaal niks meer. En het ziekenhuislijn. Ja, en wie in de tijd van Robaan, heeft mij. Ja. Kampioen waren. Ik denk Robaan. Ja, dat het Robaan West, ja. Ja, denk ik wel. Ja, klopt. Ik wist het Cambuurplein ik echt. Ik bedoel, ik ben van origine Jereveen supporter. Mijn paka had me ooit naar het Jereveen stadion. Dus maar ik heb nooit een hele antipathie gewoon op zat zien Cambuur helemaal net. Dat is toch een Ikea-doos? Nou ja, dat komt er nog bij. Ik mis gewoon het lekker op het fietsje of bij de auto der del zetten en dan tussen het volk der trorrinnen en dan. En dan was gewoon verhuisje. Ik was hier vlakbij. Op de tribune zitten. Maar dat is toch. Er zit nou eens op een industrieterrein. Koud en kil. Het wie het unieke van Cambuur. Go Eagles had het nog, Sparta een beetje. Verder had ik haast geen enkele club in Nederland. Dus ik bleef het eeuwig spiet. Ik snap het wel financieel, economisch, bla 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 bla. Ik geloof er eigenlijk geen reet van. Hier gewoon dat stadion daar, maar Peter Munis verbouwd. En hier een unieke situatie gewoon daar. En ik bleef dat eeuwig missen. Ik denk nou, daar ben ik het net maar eens. Maar ik snap het sentiment van Cambuur. Ik snap het sentiment van zo'n volksbuurt, een stadion in zo'n volksbuurt. Ja. Dat snap ik wel, want ik vind, ik had nog een feest om bij Go Ahead Eagles te komen. Ja, man. In de Vetkampstraat. Nou, dat ademt al voelt. Dat is uniek. Dat is prachtig. Ja. Maar de sfeer is ik vol. Ik vind het stadion, nou ja, goed, hij kan een keer meer zijn, maar net te vaak herhalen. Maar ik vind de sfeer is gewoon echt vol. En dat komt misschien wel weer, want het stadion met skieders hebben om echt sfeer uit te bouwen. Dat komt misschien nog wel. Maar ja, en het past gewoon bij de voetbalontwikkelingen. Voor je groeien als club, dan maak je naar een grote stadion. Ja, dan maak je naar een groeien. Want ooit zit je gewoon de komende jaren nog altijd je ploegen als Helmond Sport. Waarom had Go Ahead Eagles het dan wel weer op dezelfde locatie? Waarom koe dat bij Cambuur nou per definitie net? Dan hiest alles plat gooien, maar dan hiest alles daar opbouwen. Plus de zist mij de problemen die er elk seizoen minimaal 3 of 4 keer binnen mij supporters die het heel dreig voortkomen kennen. Werd Cambuur fans haar misdragen. Voor zover het Cambuur fans niet meer kennen, want dat binnen het vaak net. Het ben gewoon railskoppers. Dat is een lastig iets. Ik snap het probleem. Ik ben geen Gerald van der Belt, maar volgens mij wie het financieel dan echt net haalbaar, want dan mist een gedeelte van die financiering, die velden en dat en de. Ik denk dat eigenlijk net een haalbaar is. Ja, het vooral om de ontwikkeling op een plak zelf. Hè. Waar ze nou appartementen bouwen willen. Daar zit het natuurlijk vooral in. Dus de groen wie al verkocht om een project ontwikkelen. Dus eigenlijk leuk idee van die, maar net helpen. Maar ik begreep het sentiment. Dat snap ik wel. Maar ik denk dat elke niet dat wel begreep. Ja. Elke Ljouwerter of Cambuur supporter begreep het sentiment. Ja. Maar ja, word je vierde als club, dan wie dat je eigenlijk de enige mogelijkheid. Maar we beginnen nou het hechtepunt van Andor. Want we zijn al hier razend nieuwsgierig. Want ja, het enige wat we nog weten, het is net een voetbalmoment. Nee. Maar wat dan wel? Nou ja, Sjegeert pakt altijd keertsen.
En dat is logisch, want Geert is van, laten we zeggen, de Boenspartij al in juni. Ontermijn september is Geert alle weken op het keertveld. Hij slept maar een keersbal onder zijn kerst. Ja, absoluut. Je binnen daar persoonlijk bij belutsen. Je kennen de sporters, je jaren de verhalen. En wat ik het mooie vind om sport is dat je mij mensen te krijgen hebben en de verhalen erachter. Wist wel, wij staan elke week voetballers te interviewen en dat hebben wij alle jaar dat we denken, nou, wat maken we nou weer verzinnen? Wist wel, daar komt net zoveel meer uit. Maar er zijn zoveel meer sporters dat zo'n mooi verhaal achter zit. Plus een moment is nog mooier als je er zelf bij binnen, als je het zelf meemaken hebben. Nou, Jim Hien kijkt ik allebei een fragment, weet je hem allebei bij wie. Daarvoor ging ik weer naar Oranje Simmer, Scootjesielen. Ik weet dat sommigen hier aan tafel, ik zie naar links, dat geen sport vinden. Ja, dat wist ook toch, Roelof? Die een topsport. Oh. Nee, nou ja, dat der keer hoe twisten. Saaie nuance. Het wie bij de IFKS, het wie bij Heeg en de topskipper uit de skiertnis van de IFKS, Tony Brundel, behellen oewinning. Van de Lietse Lies? Van de Lietse Lies, dat wist al, ja, hè? natuurlijk. Als De Lietse zaakkundige. Plaatskennis. Hij is de recordkampioen van de IFKS, zielt nog altijd mij, is nog altijd lieke fanatiek. Is ondertussen nou wel stopt, hè? Is in de tussen wel ophouden. Dus het wie zijn laatste oewinning. Ja. Achteraf ik nog. Maar wat een heel soort mensen doen net wisten wie dat hij slim ziek wie. Ja. Hij hier kanker. Hij hier een heel soort bestralings, chemokuren hoorn. En eigenlijk wie het vrij onwist ik nog of hij überhaupt mij van koer. Want ja, dat doet wat mij je lichaam. Toch die hij mij. Hij won een wedstrijd op Heeg. Ja, en dat vind ik het mooie van sport. Dat je uit zo'n jip dal klimmen en dan aan de orenkant. Maar ja, zoiets waar eigenlijk, ik bedoel, wij hebben het door. Dat je zoveel willen uit Helly kennen. En daarom die moment. De oewinning van Tony Brundel, Scootjesiel en Lietse Lies bij Heeg. Het is een bijzondere oewinning voor deze man, de 6-voudig IFKS-kampioen. Tony Brundel, hij wint Joert op Heeg. Maar is mij zijn gedachten ek bij de strijd die te viert tjen de ernstige ziekte. Ja, dit was een drama. Daar ben ik nog niet mee klaar, maar ja. Maar, ja, maar dat al hier in achterhollen, maakt het dit dat dan extra bijzonder? Want daar is slim ziek west. Ja, klopt. En zo'n overwinning, nou ja, ik zorg door niet dat dat een hoop, mij. Ja, zeker. Mag me niks wachten. Ja. Is zo'n week zielen dan echt een hele mooie oorleding? Ja, tuurlijk. Kijk, en, van die adrenaline, jongen, dat is fantastisch. Dan ben je gelijk 10 keer sterker. Dus die slapte, die moet je dan vergeten. Dus nee, super. Ja, dat zei Tony Brundel. Ja. Is het voor jou dan ik, ja, is het lastig, zo'n interview dan, om dat dan te houden? Je zag de emotie natuurlijk. Ja, dat leer je net op de squallen van journalistiek, hoe je dan handelen je matten. Nee. Dus het voordeel, het is net live, dus je kan erin knippen, maar nou ja, je mat de emoties action letten, denk ik, want dat jet er juist bij. En, Maar het is altijd moeilijk. We hebben alle jaar wel eens een keer zo'n moment gehoord, Ja. denk ik, dat we in een interview moesten. Ja, En dan zeker. werd het lastig voor de geïnterviewde. Ja, en dan moet je er altijd een beetje flexibel mee Ja. omgaan. En nou ja, Eerst hem in dit geval aankomen. Hè? Ja. Hij al begint hele kwarte antwoorden te Jan. En Ja. Andor die doet maar machtig zijn best om het onderwerp toch nog even vers te houden. En dan staat eraan, komt hij wel weer. Dus het is, ik vind dat wel een heel mooi natuurlijk interview op deze manier. Ja, goed in ander. ja, dankjewel. goed, nou ja. Hij Ja, is nou trouwens weer skiën verklaren. Dus Ja, dat is ja, denk ik ja. wel heel Ja, erg ja, goed ja, om ja, erbij ja, te ja, zeggen. dat is ja. heel prima. ja. Dus dat is heel mooi. Ik vind het zo mooi dat hij zijn kwetsbaarheid ik toont in zijn interview. Hè? Want Ja, maar hij deed het heel goed. wat Hij deed het vaak heel al goed. Maar hij komen. moest even tijd hebben om het te Ja. vertellen. Ik ben een beetje die willen dat absoluut net emoties zitten. Nee. Maar ik vind het Hij wel mooi doet dat heel Sanny goed. dat. Ja. Maar gelukkig dat het even weer wat luchtiger geworden is. Want ja, ik wil ook nou naar een luchtig onderwerp. Ja, maar De prijsvraag. dat is de sportcast. Dat is de podcast. We beginnen de prijsvraag, jongens. En prijsvraag, Want wat een ja, prijsvraag? Vlien Wieke, nou ja, de winnaar van Vlien Wieke van die Kriestrui. Die hebben we trouwens gekregen op Stuart. Dus dat is dan de Kriestrui voor 2024. Mooi Piet. Maar die gaat in elk geval naar Ankie Dijkstra. En ze komt uit Grauw. Want de vraag weer natuurlijk, wat wie de allereerste amateurclub van Henk de Jong. En die begon in jochetje 94 en dat wie vanzelfs. Drachtse boys. Drachtse Boys. En dat hier zei goed. Jongens, ik ga een paar vragen krijgen van uw publiek.
Leuk. Gaan we er even gauw terug in? Die nemen wij serieus. Die nemen wij zeer serieus. Wij nemen ze in het publiek. Wij nemen haar vrienden van de sport. Vrienden van de Vrienden van de Sportcast. podcast. Ja, zeker. Oké, eigenlijk is dit misschien een vraag voor jou, Roelof. Als Andries Noppert een ombad krijgt uit de woestijn, moet hij dat dan accepteren? Nou, dan moet hij vooral lekker zelf weten. Ik zou wel zeggen, geen Saudi-Arabië, fout land, niet naartoe gaan. Maar ik gun hem ten eerste... Qatar in wel? Dus op het randje. Maar mensenrechten in Saudi-Arabië willen nog volle miskijnt dan in Noord-Korea, Qatar. ik net. En toch gaan we daar lekker voetbal in, hè? Ja. Toch gaan we lekker een WK Tuurlijk. daar horen. Doe een week uit, hoor. Rusland, Wit-Rusland, Oezbekistan. Hoeveel retorische vragen zijn dit? Hij is op de Oezbekistan site wel. van Amnesty International, Sjoerd. Maar goed, de woestijn is Nee, de maar ik woestijn. gun hem, hij wil graag voetballen. En ik zou op die stelling waar we op te komen. Ja, nou ja, dat noemen we voetballen toch? Ik hier het liefst dat hij gewoon bij Jervin onder de lat stiert. Dat kun je hem bij zijn club. Wist al, hij zijn contract is verlengd, is ophegen. Nou, hij zit in een mooie situatie naar het. Maar dan gunst het hem. Maar als hij net goed genoeg is, dan gun ik het meer. En Mickey van der Hart dat hij beter is. Nou, maar gun het net de in meer dan de oor. Maar, Maar dan zou ik gun het hem om hem dat hij Het wie natuurlijk perfect west. Om Noppert als Friesk boegbeeld van sportclub Jereveen, de ploeg die in de jeugdopleiding spelen had. Het bijzondere verhaal met het WK dat hij dan bij Sien Jereveen eerste keeper is. Ja, Ik denk dat Jereveen er alles om die heeft. Want ze hebben Harmo Couperus. Dus ik wil weer romhellen. Ja. Eerste keeperstrainer. Werd er ook hij troprutsen is bij... net zoals op de visierkamer is van Louis van Gaal. Ja, maar net volgens mij bedoelt Roelof, ik wil het los van als hij het wol op net goed in had. Want natuurlijk valt hem genoeg om te rekken. Ja. Je gun het Andries als persoon. Ja. De historie, de achtergrond om het daar... ik had het sterk idee dat hij nou een beetje met je ziel onder de jerm rent. Wissel Ja, het dat boterhef idee van Persie 100%. Het is net een Maar de relatie drama, mooi van Persie niet... het is ook niet dat ze elkaar de tent uitvechten, maar het is Nee, gewoon maar niet het is heel erg. gewoon mocht je schouderklapjes, Het is een beetje tussen Arjen en mij. Het gaat prima. Oh, dan is het wel verder, heel maar min. Het is Nou, niet dat is- heel nou, erg dan komt het lekker. net meer goed. Dan wist Dan had hij zich al mogelijk voort. Naar de woestijn. Ja. Andries, naar de woestijn, jongen. Dan was het wel naar de woestijnen? Nee, hij moet wel vooral... Ja, nou ja... Nee, Nee, het liefste zorg ik hem weer gewoon als Fries, was het ook correct zouden, als boegbeeld, zorg ik hem gewoon onder de lotte bij SCJ. Dat is ook het mooiste wijze natuurlijk. Ja. Hij presteert niet. Had hij net presteert. Maar ja, Mickey van der Hart, ja, die keept nou wel weer wat beter. Ja. Maar nou ben ze op ziek toch weer. Ja, Plamen Andreev, een 20-jarige Bulgaar, komt uit de Feyenoord. jeugd. Ja, van Feyenoord. Komt van Levski Sofia. Hij is inmiddels €1 miljoen van betellen. Die zit nou ook op een korrel bij, in elk geval op het vizier van Robin van Persie. Nou ja, goed. We zijn benieuwd hoe het al hier komt. Maar ik hoop eigenlijk dat de Andries nog wel slaagt bij zijn club Jereveen. Dan nog een. Ja, bij welke speler van Jereveen zou de beste verkoper wezen in een oliebollenkraam? Ja, Luc Brouwers, 100%. Ja, Luc Brouwers, Levert. Luc Levert. Luc Levert? Ja, die lult ze allemaal van tafel. Ja. Oké, er waren nog wel wat suggesties. Ja. Oliebol Brouwde. Maar help van Michel Appelflap. Nou ja, je moet ervan houden. Dit is wel mooi, dat is wat heel leuk vies. Ja, ik vind het zelf... Nou Oh, ja. die mensen die altijd gelijk zeggen wat anders. Ja, nee, dat ben dan weer oor niet. Ook wel handig. Oh, En ja. dan de laatste is nog Michiel Kramer, spits van RKC, wil graag Fort. Ja. Is dat eventueel nog een optie voor of Cambuur of Jereveen? Nee. Type spits. Shit, die wel, maar maar net midden wel. Bad Nee? boy. Nee. ik Bad boy, nou ja, die is wel leuk. hij is fit. Hij heeft 2 Gilles bezig. Als hij wie laatst, ik weet net met je wat dat hij in de rust in het veld kwam en dat hij 6 minuten daarna de rode kaart kreeg. Ja. Volgens mij wie 2 keer geel, maar hier die bij de eerste geel eigenlijk al een rode kaart krijgt. Man, die is gewoon net helemaal goed. En dat soort types moet je net in je selectie gaan willen. Michiel Oké. Kramer is net helemaal goed. Die hij Was echt, dat? Ja, ik jer het. nou ja, dus Schumma zijn carrière erop waarom. Ik bedoel, hij had te vaak belutsen bij dat soort akkefietjes, incidenten. Wel weer goed voor de snackbar, broodje kroket in de rust. Ja, Dat was Maar fijn. Henk kan dat er wel goed mee omgaan. En het gaat uiteindelijk toch om de voetballende kwaliteiten. Dat klopt, Henk Soede er misschien wel goed mee omgaan kennen. Maar Sox had echt invloed Hij op de kan heel groepsdynamiek. goed bij Henk, want ik weer bij RKC Waalwijk Cambuur. En het was geanimeerd tussen de heren. Maar binnen spelers die het net goed met Henk kennen. Henk had ook al wel meespelen. Best wel lieve jongen. Ja, mooi mandje. Mooi mandje. Maar dat Ja. weet ik wel. Ja. Ja. Van de Waterman. Maar goed, mooi mandje, man. Van de Water Jereveen? en die Italiaan. Jereveen en Kramer? Nee, dat ik net. Nee? En geen goede match? Ach ja, nou ja, ik zoek Hoe was dat er ook in bij Dimitris Nee, Rallis? ik vind wel dat er een spits komt met bij Jervin. Want ik vind Nicoliescu net goed genoeg. Die zoekt misschien als supersub wat meer broeken willen. En Rallis had wel talent, maar die is er ook nog net. Nou ja, Karlsbach kan wel eigenlijk wel afschreeuwen. Dus ik zou wel graag nog een spits hebben willen. Ik weet nog compleet out of the box, kan ik net gebeuren. Maar ik dacht ooit aan Sibon, hè. Die kwam 3 keer naar Jervin. Die kwam 2 keer weer om.
dacht ik gewoon Henkie Veerman er niet in. Zodat Henkie Veerman? Zodat nou net de stunt wijzen als je die jongen waarom die levert toch steeds daar in Volendam. Ja, nou ja. Elke week, hè. Dat is wel een win-win situatie. Want het Volendam hebben het zwakker. Het kan weer ook weer meer, jongens. Super. Het is een win-win. Ah, ja, het gaat niet gebeuren. Hij maakt als super sub komen, want ik bedoel, hij... Ja, super. Nee, maar, Ja. maar nog even naar die Kramer. Soort voetbal. Hij scoort vermogen heeft hij natuurlijk wel. Als je het wil, het perfecte profiel van Ja, wat Cambuur ja, zieken. dat bedoel Namelijk ik, een lange spits, sterk. De kist een lange bal op hem Jan als het onder druk is. Precies. Hij had een baltje beet. Ja, het probleem is, als hij een baltje beet had, dan beginnen die jermtakken weer te zwaaien. En dan het er weer in zijn oor in. Qua Hij is ook profiel. weer cultwerk in het toch in jou. Het is Ja, hij zou je wel passen. Hij zou, en als Henk is de enige die hem plooien kan, volgens mij. Ik zoek het dan Ik zoek net van. Net goed voor de groepsdynamiek. Je had nou een team. Die jongens die passen al goed bij elkaar. Het Die is wel leuke kennen goed interviews met met elkaar. Ja, daar ga je wel in die daar even wat te zien had. Het is misschien weer een sportief hoogtepunt van 2024. Kramer Met Michiel Kramer. Nou, Het is allemaal kinderen. Nee, maar het gaat uiteindelijk puur om de doelpunten. Ah, hij moet Het is goals. nou clubtopscorer is Remco Balk. Je hebt er saai in leven. 6 doelpunten. Nee, de matte Henk Wolke spits hebben, hè, die ik duidelijk zijn. Dat heeft altijd zijn. Er is hield. Ja. Is een potje. En Lars heeft goede relaties met RKC. Lars die heeft die één telefoontje Niet meer. met Michiel en maar dan vind ik bijvoorbeeld zo'n Margaret. Dat is net te helpen, want die speelt daar. Maar dat Dat is links moeten. Die is niet meer haalbaar. Ja, die is meer wat Die van echt JVN moet, eventueel. die spelen Derek en volgens mij, ja, die Brouwer komt in denk de ik. Cambuur. Helemaal Nee, ondersteboven. dat is net realistisch. Maar daar zorg ik meer in als in een Kramer. Ja, oké, maar die wil juist de stap omheen. Emmesje. Als daar naar de Leeuw. De Leeuw krijgt nou toch wel wat hinder van de leeftijd, zal ik maar zeggen. Dat is ingewikkeld. Die man is 38, wordt nu al een 30 jaar. Ik denk dat Ja. dit zijn laatste seizoen is. Ja, Wilde uitspraak, hè? Dat is een wilde uitspraak. Maar goed, Nijwieken. Nou, Ja, voorzichtig, Nijwieken. Arjen. Nee, bij Nijwieken hebben wij Michael de Leeuw aan deze tafel zitten. ja, nou, Kim Vregie. Dan kunnen we het Voorzichtig. vreten. Maar goed, dan zou je het voorzichtig, want hij had al 2 keer erover zijn. Ja. Dus je weet het nooit met Michael de Leeuw. De Komt wel in een warm kans bad. dat hij een penalty maakt is grutter als de kans dat hij oorscoot in de sportkaart. 100%. Goed, jongens, we beginnen naar het hichtepunt Oh, van Geert van Tuinen. de Nestor. De Nestor. Ja, daar moest ik toch wel even naar denken, jongens. Want Allereerst trouwens complimenten over die outfit. ik bedoel maar even. Strikje voor. Stel je uitstekend. voor, ik Maar ben de die... binnenpeer die de dresscode wat mist heeft net. Ja, jammer, Roelof. We weten altijd, oliebollen-show is altijd netjes. In elk geval een jasje en een boes groentje. Mooie bloemetjes. Ja. Ja, dan ben je zelf wel Heel tevreden. content, mooi. Geert, die hichtepunt. Nou ja, ik vond het wel een beetje een moeilijke vraag. Want ik heb verschrikkelijk genoten van die laatste wedstrijd in het Cambuurstadion. Ik heb verschrikkelijk baald. Ik zie het in Spanje. Te luisteren naar hem trouwens. Dat is dan weer maar de zegening van internet. Ik vond het geweldig. Maar ik denk, wat hier ik graag bij wezen won. Maar toen wie ik gelukkig wel bij de opening van het Nijenstadion. En dat vond ik echt wel een belevenis. Daar wie is er echt bij. Ja. En ik moet die eerlijk zeggen, het wie een bouwput toen we er binnenkwamen. Bij die hoofdingang. En ik denk, jezus, wat is dit? En, Want van de boete komt zult er al je perfect uit. ja, zit er hartstikke Maar die mooi kwam uit. laatst ook meestal in, want en die ben dan van de media, zeg maar van, uit het Hilversumse. En die zei ze al je van, het er prachtig uit. Ja. Ik zeg maar, hij staat al in het stadion zelf weg. Nee, dat nog net. Nee, dat nog niet. Oké, nee, Nee. dan. Nou ja, dus dat vond ik een domper. Maar de kick kreeg ik toen ik op het veld stier. Nou ja, aan de randen van het veld. En die mensen die er binnenkwamen. En hoe die galerijen roen. En dat stadion dat hem vulde. Het geloed. En op eens dacht ik van ja, dit is toch wel fantastisch. Dus ik kies er toch als mijn moment. Ja, het is net een Achmee of een Ikea-doos. Nee, maar dat heb ik me altijd zien verzet dat hij dat zei. Dus ik ben weer de enige die daar stevig in. Ik mag geen andere smaak hebben. Nou ja. Ja, dat natuurlijk mooi Maar dat. Natuurlijk mooi dat. mij Maar niet. zo nou en dan Maar komen we daar alleen eventjes maar op waarom. Ja. Maar goed, we hebben een fragment. Kunnen we nou litten van trainer Henk de Jong. Ja. Steeds maar, want die eerste wedstrijd in het Nijenstadion is het thuiswedstrijdje in Helmond Sport. En daar interviewt Henk steeds maar 2 dagen van die wedstrijd. Ja. Ja, dit is wel heel speciaal. En wij moeten het zo normaal mogelijk houden. Want ik geef hem 3 punten. Maar we hebben goed voorbereid. We hebben vorige week getraind in het stadion. We hebben van de week getraind met de muziek aan, een keihard aan. Dat er lawaai is. Ja, laat dan de supporters maar komen, want die moeten erin. Met dit Jerk wel bij de training, die had er zo'n zin aan. Dan had ik toch dracht erin of ik erin trolljouwt. Henk, we hebben zin aan zondag. En, dus die moet erin. Daar gaat het om. Nou ja, zoals al dat publiek naar het Ja, stadion. ik En vond- eerlijk gezegd, en- wij en- hingen er al eerst in, hoor. En dan rond er die galerijen heen is zo wat. Ja, ik vond het wel indrukwekkend mooi. Ja. Ja. Hier kwam FOMO, ja? Want ik moest die snijden uit scootje zien. FOMO.
Fear of missing out. Missing out. Ja, dat je... Zullen we wel vooral gewoon dwamblouwen in de Sorry, podcast? hartstikke liek. Ik baalde dat ik er net bij was. Ja, die is begrutje, maar die... Messiaans dit eigenlijk. Ja, trouwens. hij is begrutje, maar die zelfs. Nou, dat is een groot woord. Ik vond het gewoon spietig, want ik moest dus naar het scooters. Ik reed naar Staren Maas om Jelve Alvenleeuw en die wedstrijd van Cambuur wie hem kwartier 12. Dus ik reed daar. En wij begonnen op dit. Ja, precies. Je begon op die. Ik reed daar dat Steffenson viaduct oer om uiteindelijk op de diek naar Bolzet te gaan. En dan zie je al die meesten op het fietsket wie natuurlijk hetjes simmen, meesten in shirtjes, sjaaltjes. Zie je daar dat Steffenson viaduct oer fietsen, denk ik. Ik vond het piekenvel, ja. Nou even dat huilie nou even. Hè. Dook is naar je vakantieplaats van de Ieperink van het stadion. Dook is naar op Spanje of Italië in plaats van naar het laatste stadion. Weet je, het zijn keuzes. Ja, maar Dook is naar Texel in steeds van de Sportcast. Elke niet maakt het zijn eigen keuze. Je is vreed nooit naar het persmoment van Jereveen, want dat is de Friese wieken. Ja, daar ben je gewoon samen. We hebben onvast zitten. Maar hij heeft er geen spiet van. Hij behaalt er niet van. Wij wel. Je vergelijk je dat maar de laatste wedstrijd ooit in het Cambuurstadion en de eerste wedstrijd in het Nijkammerstadion. Dat ben toch een legendarisch moment, wil je bij wezen willen. Maar het is gewoon zo dat sommige dingen plannen je verkeerd in je leven. En daar valt dit ik zorg voor als je naar Spanje net verkeerd plannen. Nee, maar goed, aan de andere kant, ik wie daar echt toen bij die eerste wedstrijd. En ik stier op Hier is hetzelfde, toch? Ik stier op Zuid. Ja, eerst op het veld natuurlijk. Vooral op dat veld. Dat wie machtig. Prachtig. En Dook moest verslag doen, live verslag van die wedstrijd. En ik stier bij de Pommeranten. Zeker. Bij de hapjes. Ja, wel. Alle hier hapjes. Zeker bij Fit daar. Die 90 punt. Ja, dat is culinair hichtepunt. Maar goed, Geert, ik tocht, want ik vind het een mooi hichtepunt. Eerlijk is eerlijk, het is een mooi hichtepunt uitzocht. Ja. Maar ik toch echt. Dat is toch een oorhichtepunt, Havensoerst. Oh ja? Even Sjen? Ja. Misschien Geert voor... Wat is dit? De reden knop! Komt er winnaar. Want een heel soort meisjes die hebben mail naar de reden knop. Net een peer, nee, echt dikke 03 bier. Hey, Sanne, nee, Sanne Buursma. Sanne Buursma uit Verwert. Nou, ik het zo waarom zocht, reageer ik hier hilarisch. Dan raak die het ook in het Cambuurstadion. Oké, jongens, het is tijd om de blons op te matchen. Eerst Jereveen staan op het olde plak. Roelof, wat voor cijfer jouw wij het spul van Jereveen in de eerste competitiehelte? Een 6. Een size. Voldoende. Een voldoende. Ja, vind ik. Ik een size. Oh, mooi. Nou, zit wel toch op in je lijn. Hey. Dat is ook wel eens leuk. Ja, wat voor cijfer jou de resultaten? Dat is een 6 en heel. Oh, echt hier? Ja. Nee, dan rennen de minis toch weer uit die. Ik ging naar onderen toe, naar een 5. Almere City, NEC, Fortuna Sittard. Of de plak. Ja, nee, bij jou... Ja, PSV. ja, dat. Ja, dat mee... Grange. Nee, maar goed, Jereveen had een begrutting dat ze zich altijd tussen, wat is het, 10 en 13 ongeveer qua spelersbudget. En het zit heel dichtbij, Coderi, dat rietje. En ik zou in het begin van het seizoen ik al rond de olfde plak zo heel normaal wezen. Dus dat zien ze nou. Dat zien ze nou. Vorig jaar hier zo ongeveer hetzelfde talpunten. Dus het is, in die zin is het net aanmerkelijk beter of minder gien. Nee, het wordt eigenlijk... Nee, precies, dat klopt. Waar is de beste speler? Waar wie de beste speler van de eerste competitie held? De beste speler zou je zeggen. Ja, de beste speler? Dan ga ik toch voor Trensco. Trensco? Ja. Ik geef voor Brouwers, Luc Brouwers. Okay. Ik vind toch wel echt... Als hij voortvalt op het middenveld, dan is het toch wel een behoorlijke tebacksetter. De grootste verrassing? Hopland, staat op in je lijn. Grootste teleurstelling? Maar kan het nog een teleurstelling nemen? Nou ja, dat was toch worst. Nee. Ik bedoel, die hebben de oren treien die zich al neemt. Ja, die is elke keer weer de teleurstelling. Ja, nee, daarom. Die wie in 2022 ook al de maar goed, aan de andere kant, als Sers naar deze tarrieding, hij kreeg kansen van Persie, hij had ook doelpunten maken, dan denk je toch van zoe het dan, maar dan... Nou ja, Brouwer voelt je in, Condé voelt je in, Noppert is een teleurstelling, ja. Nou, Noppert is ook wel echt een teleurstelling, hè? Misschien de hele keeperssoap is een teleurstelling. Ik vind Sebowiek zit volle meer in, vind ik eigenlijk ook een teleurstelling. Ja. Olsen, keer volle better, maar ja... Ik ben een heel soort teleurstelling. Kind misschien net zo volle dan. Wat is het dan? Ja, ik hier eigenlijk Sebowi. Ja. Want ja, ik denk, Sontje wedstrijden, 0 goals, 0 assists. Terwijl hij wel voetballen kan, hè? Dat is dan alles. Maar ja, goed, ik vond hem eigenlijk de minste versterking. Want ja, eigenlijk wat we hem daarbij zetten, Sebowi, omdat hij dus Nijkaam is, vond ik hem sowieso de minste versterking. Waar wie de beste transfer? Trensco? Ik vind Van Persie. Ik vind Van Persie, dat vind ik echt... het is net een speler, maar als trainer had je Exjogos, Jereveen woon de eerste uitwedstrijd. Tjen Willem II, alle media die schreeuwen van net Jereveen pakt eerste uitoewinning. Nee, Van Persie pakt eerste uitoewinning. Had je zoggen hoeveel publiciteit Jereveen kregen net. Maar dank aan alleen nog maar het feit dat Van Persie
haartrainer is. Ja. Dat is echt, vind Maar ik gaan we echt daar wat om? ja, zeker. Wat dan? Zeker. Ik denk dat het stadion mooi Ja. door de komst van Van dat Persie is wel een plus. volle zit. Nou sportief nog even, want eerlijk is het daar Voller. valt nog wel wat winst te behalen. Ja, maar die winst die helpt hij. Let maar op. Ja. Ja, dat vind je, ja jongen, let Ja? maar op. Ja. Nou, Jij die hebben we vindt nog in, wel hè? de play-offs? Want op Helft Hokkenplaat... play-offs, ja. Zo. Ja, Zo, dat is ja, mooi. die Dat helft is mooi. play-offs. Oh, Ja. dus dat is bij de eerste 8. Dan denk ik niet. Misschien Jochen, maar wat Ja, is het het hangt er een beetje vanaf. Maar 18 jongen, ja, dat hebben ze. Nou, ik zie er net helemaal uit, maar ik denk het net. Dus Nee, ik zeg nee. Ik zei zeker, het schommelt wat tussen de middenmoord en de Dus het degradatiestreek. zien en viertje. Ja, ik zei zeker, ja, ik zeg het ziende. Maar goed, Mooi. dat is mooi, hè? Ja, dat is het leuke van de sport. Maar Cambuur haalt Alles wel mooi. de play-offs. Dan, Cambuur, Ja, heren. wel Want de play-offs. Cambuur zit dus nou op het dealt 5e plak. Wat versiert voor jou het spul van de eerste competitiehelden? Oh ja, dat jou ook wel een zoon, hè? Een zoon, dat is best wel ik had heeg. wel een zoon. Ja, Zij zijn heel. ja, toch een dikke voldoende. Ja, echt steeds, dikke ja? voldoende. Ja. Dus soms, het is toch soms wel heel vaak wacht je totdat er weer eens een keer wat leuks gebeurt. Dat gevoel heb ik heel vaak bij Cambuur. Ja, maar dat jet ik bij het niveau en de spelers die het hast. Want dat hij bij Jereveen ik al net dat het oninstructeur heeg tempo, een 90 minuten lang. Dan kun je dat in PSV. de KKD net verwachten. PSV. Nou ja, goed. Wat versiert voor jou de resultaten? Want het spul is dus een size een heel zoon. Ja, nou ja, dat mag even in het zwaan knippen. En de eerste resultaten weer natuurlijk zeer teleurstellend. Wilt het speel toen best wel oké weer. Dus grosso modo, het hele seizoen jou ik daar een zoon voor. Want ze staan vijfde. Ze staan 5e. Zo inderdaad op basis daarvan wist wel vijfde prima. Maar als je zeggen hoeveel punten Cambuur verspielen had in wedstrijden die ja, ze dat- eens winnen matten hier. ja. Dat helpt het voor mij toch weer wat omleeg. Dus dan kom ik bij een 6 plus. Een 6 plus. Positiviteit. Nou, Goed, dan vies het te heeg. Ja, 4 van heel zoek is hè. 4 van heel. Maar ze staan toch gewoon top 4. Dat is altijd dus van. 4 van heel top is voldoende, hè? 4 van heel is voldoende. Ja, maar het is wel krap aan Het voldoende. is minimaal, het is het minimale wat ze helemaal maakt de vijfde. Als ze Roelof onder- drinkt azijn. Oké. Zijn, Dan Nee, gaan we naar je- juist net. Juist net. Ik vind dat Cambuur volle heger eindigen maat. En Jum zitten dat ze leger eindigen maat. Dus Ja, volle dat heger juist als- niet daar zijn. Daar Dan. heeft altijd de begruttingstheorie. En Ja. qua spelersbegrutting zit Cambuur nou ongeveer werd het tussen. Ja, daarom zit ik toch voldoende. Nou ja, dan is 4 van heel een hele nipte voldoende. Nee, als ze... Zij is mooi ik. En ze kreeg bij Jereveen zo. Dus van Jereveen voldocht ik onder verwachting. Sjoen de begrutting. Ik Ja, jou zijn zoon. Toen wie geen 4 van heel, Toen hè? ging je 4 van heel. En dan bij maar Cambuur jongens- is toch kreeg wat kritischer. Omdat Cambuur minimaal top 4 eindigen met mat. En Jereveen maar minimaal op het 14e plak Cambuur eindigen. maakt de Trek je play-offs, 14. zei Ja, nee, ik zou naar de ranglist. dan. Ik zou naar de ranglist. Dus Nou goed, deze discussie hebben we al Ja. 100 keer gevierd. We gaan naar de beste speler van de eerste competitiehelden bij Cambuur. Ja, nou ja, dat is Mark Diemers. Diemers, Ja, maar ik wil dan toch wel een eervolle vermelding aan de keeper Thijs Jansen. Thijs Jansen. En aan de linkervleugelaanvaller Pauwels. Ja, dat zijn eigenlijk de drie spelers Dat die zijn wel de treien die Als te boven het zijn. Diemers doet, dan doch ik Jansen. Want het feit dat Cambuur de minst passeerde ploeg onnota is. Als je dat vergelijkt met vorig seizoen, werd ze gemiddeld 2 omtraaien zindelpunt per wedstrijd kregen. Dan Jansen is absoluut een enorme onweest. Echt een goede keeper. Ja. Prima. Kun zeker. je ze hem horen? Nou, ik heb er wel eens twijfels over. Want ik heb het idee dat er iedereen informeerd wordt op het heden. Dus Ja, hij is dat seizoen wel een meidje. Maar ik denk net dat hij volgend seizoen nog bij Cambuur keept. Uit zijn als Cambuur promoveert, dan kan hij natuurlijk mij naar de Eredivisie. Maar oors dan liekt het mij dat er wel een Eredivisieclub voor hem komt. Ja, ja, denk ik. Hè? Nou, misschien, ja, ik heb Nee, wel Jereveen vaak... net. Ik heb wel eens geïnformeerd, maar Jereveen zit hij net op het lijstje. Nee? Nee? Zit die keeper van Emmen wel bij Jereveen op het listje? Onbehouden? Dat is echt een goede keeper, is dat ik. Die vraag ga ik net letterlijk steld, want de meesten niet droeg in. Maar Maar goed, Jereveen wil dus die jongen van Feyenoord. Die, mogelijk. ja. Ja. die, Maar ik denk die dat volgens mij Bulgaar. ik al hier van Noppert Vodgit, of misschien zelfs wel van de Hart, maar ik neem aan dat het meer gaat om Noppert. Dan komt er wel Jilt vrij natuurlijk. En ik ben benieuwd of Ajax daar nog vrienden bij komt. Louis Vergaal is adviseur van Ajax en die is natuurlijk enorm fan van Noppert. Daarom, ik denk dat dat eigenlijk de linkline is, maar het heli van Noppert in de simmer. Nou, dat gaat net terug, omdat Gorter oorsnom net naar Jereveen te woer. Want Gorter hier een gesprek met Van Persie en die zei, ja jongens, leuk en aardig, maar als ik kom wil ik gewoon eerste keeper zijn. En wil ik niet dat gebakkelijn met een aantal wedstrijden om en om met eventuele tweede keeper. Die hier je vertrouwen in. En die zei, ik loop me weer waarom ik in net. Daardoor is Noppert net naar Ajax te gaan. Maar misschien gaat dat riegeltje, speelt dat in de komende winter wel weer. Want Gorter Die speelt Ramai het, ik nog, toch? Haramai nog, ja, maar ze wat natuurlijk 3 goede keepers. Maar Sil En, Gorter en nou Pasveer wel is, naar Friesland? haast 48. Dus. Ze Gorten no wollen bij Friesland. Nou, ik neem aan dat die dan net meer, net als nou nog weer, Nee, denk ik ik nou net. wel weer, maar misschien een orenclub. En dan, maar het is alsnog wel een keeper, hè? Ja. Ajax. Jongens, de grootste verrassing bij Cambuur?
qua speler? Ja, dat is voor mij Pauwels. Pauwels. Ja, voor mij ook. Die koen eigenlijk al je net kwam van het hoogste niveau in België. Jong. Wie echt nog wel leuk, hè? Want Aron Simmer giet er een foto roen van een Cambuur-speler bij het WTC. Het had wekenlang de gemoederen dwanden houden, de meesten in de besnijing houden. Complimenten voor Cambuur. Het wie een van de peerding die het zo onder de pet houden hier, maar dat giet dus om hem. En uiteindelijk, als het just, we koen hem al je net. En als wat hij nou Shenlitten had, de smaakmaker van Cambuur. Een attractie vind ik het. Een attractie. Maar hij moet wel iets vaker Shenlitten. Hij die fase die Martin op zijn stadion achter hem liet, hij moet nou beslissend worden. Beslissend worden, effectief. Dat is de volgende stap die hij zetten. Dus de volgende stap zetten. Goed zo, dan gaan we naar de grootste teleurstelling. Nou, daar ben je het wel nog in je stad. Ja, is dat die hele grote Nigeriaanse spits? Ierse spits. Sorry? Ja, dat is Afalabi. Dat is wel heel erg De Nigeriaanse Ier. Ja. Ja. Nou, Maar goed, hij komt er gewoon, hè? Hij komt er gewoon. Ik zeg hij het. mooi praten. En hij is fit in januari. Hij die Jimmy zo. Hij kan ook wel pijltjes nemen, hè? Ja, die oefent hij altijd. Ja, op lege goal. Ja. Zonder keeper. Zonder Maar keeper. Geert, en ik zit het nog maar een keer. Toen bij zijn eerste training heb ik met hem praten. En die woorden die de Aron mannen hield die me in Holland zitten. I'm fit and able to play. Ja. En fit and able to play. En hij zei nou tegen mij, ik ben bijna fit. In januari dan ben ik helemaal fit. Dan kan ik weer spelen. Nou jongens, zullen we dat eens even lekker afwachten? Lid we dat met wel, jongens. Wat wie de beste transfer? Ja, eigenlijk wie dat ik Pauwels, hè? Pauwels, ben je terrorist? En Do misschien dan Thijs Jansen. Diemers weer natuurlijk een hele goede transfer west. Die keeper, ja, dat ben wel. Nieling is net neem trouwens. Die Pauwels vind ik wel. Nee, die had de potentie wel, maar... Die domme rode kaart pakt in het begin. Dat haalt wat van de glorie af, zeg maar. Nee, hij had hem goed gepakt. Ja, ik vind Nieling is oké, maar ja, die... Maar die is ook nog jong, dus die kennen we groeien. Ja, die groeit, ja. Let maar op. Maar qua grootste transferzoek is altijd dan Jansen, Diemers, Pauwels. Dan zoek toch voor Pauwels gaan. Omdat dat ook een speler is waar Cambuur nog een heel soort onvoorzien kan. Ja, ik denk dan toch van Mark Diemers. En dat komt dan vooral omdat het feit hij is een verste harker van de sportcast. Ja. En oors heb ik hem mooi weer aan de lijn. Zo waarom heeft hij mijn naam net neemt. Nee, nou, Diemers, geen paniek. We nemen die namen heel vaak. Trouwens, had hij nog Cambuur speler is. Want ik zeg op zijn Instagram dat hij bij Tottenham Hotspur hier. Ja, misschien het die hem op een radar. Want ik weet het net zo goed. Dat zou ik samen kennen. Tottenham Hotspur. Die wedstrijd heb ik over de jongen juist er jongen mee even. Tottenham Hotspur. Wolverhampton Wanderers. En die scoorde daar voor de Wolverhampton. Strand Larsen. Toepunt, jongen. Wacht even. Die het ik. En die had je alle voorwaarden. Ja, die had alle voorwaarden. Alle voorwaarden. Jongens, de slechtste versterking, de minste versterking van Cambuur. Oh, heb ik kijken hoe dat die Afalabi dus. Afalabi. Misschien die Spanjaard is ik net heel geweldig. Nee. Hoe heet die weer? Casas. Ja, komt bij Barcelona mooi. Dan denk je van, nou, dat belooft wat. Ja, niet alles. Nee, dat zei ik niet alles. Op welke plek eindigt dan uiteindelijk Cambuur? Ja, tussen 8 en 5. Dus we hebben play-offs. Ja, play-offs. Zeg maar play-offs. En wat zei je zo? Ik, Den Bosch zak het er nog wel tussenuit. Ik zoek, vijfde. Ja. En hebben ze dan daar mooi voldien aan de doelstelling, Roelof? Ik denk treden. Treden? Ja. Don't think treden. Dus krijg net, rechtstreeks. Het zou wel konden wijzen. Excelsior, Volendam ben denk ik, krijgt het goed. Ze winnen toch van Excelsior? Van Excelsior ik nog zien. Ze winnen van Excelsior. Echt bovenuit Excelsior is ik nog net. En eerlijk zijn, in het eigen stadion weliswaar. Maar ze waren echt net voortspelen in de mist. Daar wie er stoot bij die goal. Nog in Volendam. Nee. Ze speelden in Volendam best wel goed. En dat doelpunt blikt achteruit bij jongen gewoon een meter boven spul te wijzen. Maar ja, weer naar die in dit zeg. Nee, we zitten qua expected goals bovenaan. Expected goals 10, is het leegst. Points 10 is een vierde. Wat het wurg is. Maar goed, hoe kun je nou, als je expected goals, kun je Bob Oon staan en expected chin goals staan je ook Bob Oon? Hoe kun je dan uiteindelijk maar expected position vierde staan? Ja, geen idee. Misschien hebben we een orenbron. Ja, dat denk ik wel, ja. Ik weet niet goed, weet je, dat hele expected goals. Expected goals. Ach jongens, ja, het is een goal of het is geen goal. Of wel, Geert? Komen de senioren. Hij telt niet jaren dat hij erin hangt, jongens, hoor. Zo is dat. Hey jongens, we gaan op naar, het is de Jute 30ste. Ja. Dat is nog een hypermatje, Geert. Senior. Want de Wally-koeken, zeg je hem Wally-koeken of oliebollen? Oliebollen? Ja. Ik heb even afgeklapt trouwens. Die heb ik net. Tomme. Die komen trouwens wel bij. Dit is lekker. Voor de mensen die je in beeld hadden, Geert is nou de wandelen met een fles champagne. Ja, dat heerlijk. Voor de Cava eigenlijk. Maar goed, jou helemaal niks. Mocht van niks van Sjarien. Geert, nou ja, het is toch redelijk. Bob het is al hier, wordt het declareerd. Dat is er net hoor. Nee toch? Nog wel even een overdenking.
Oh. En liet hem dan gelijk knallen. Ja. Het oude Cambuurstadion of toch het nieuwe Cambuurstadion? ik ben absoluut voor het Nijstadion. Nou, liet hem ploppen. Ja, maar dat is wel op En? commando. Ja, mooi. En hij laat geen overstromen, jongens. Nee, Dat weet je, hè? uitstekend. Ja, Begin naar even Sjen. Oh ja, Andor. Hast je nog goede vannemers? Of was het lekker zat er ook in? Jongens, nog meer van het levengeniertje. Oh, nog meer van het levengenietje. En de laatste is van Roelof. Ja. Tessel of toch liever de Sportcast? Ah, Tessel. Nou, nou, ik moest even, dat toast erop. Ik zit alleen maar met mijn vrouw bij naar daar. Ja, die dat doen we. Oh, dat is toch spietig. Maar goed, in elk geval hebben we wel een lekker drankje, jongens. Wij toosten op het Nijier Zeker. 2024. En laten we Hebben hopen we dat dan dat maar de sportcast kwijt? in 2024... Sterker nog. Sterker nog, elke woord wij weekend. gaan gewoon altijd terug. We hebben de nieuwe weken. Waar hebben we dan wel eens gast? Met heel dun potlood. De strafskopperspecialist van Cambuur, Michael de Leeuw. Ekkel had hij al 2 keer eerder oorzaak. Jongens, laten we proosten. Op het hier. Op het nieuwe jaar, jongens. Ja, Proost. proost jongens. En ik zou zeggen, het nieuwe hier 6 januari, dus dan ben we er weer. Mij de podcast. En dan, tjoch.